welkom bij deze nieuwe video. Ik ben weer terug met mijn krullen. Ik heb nou echt al een aantal weken, echt al 2-3 maanden of zo. Stel, de mensen die pas hebben geabonneerd in die tijd, die denken nou echt van what the F. Maar ik heb dus echt krullen. Dit is gewoon mijn echte naturel haren. Ik stel mijn haren vaak, maar dit is gewoon hoe het echt is. De krullen zijn nou niet echt op hun best, omdat ik het dus zo lang heb gesteld. Dus het kost weer eventjes wat tijd voordat ze weer helemaal perfect zijn, maar ze zien er op zich nog best goed uit. In ieder geval, vandaag ga ik mij weer helemaal opmaken met make-up die jullie het vaakst opnieuw hebben gekocht. Ik heb dus op mijn Instagram gevraagd welke make-up producten jullie keer op keer weer opnieuw kopen. En al die make-up, die ga ik vandaag aanbrengen en ik ga er een hele leuke make-up look van creëren. Een aantal producten had ik nog niet, dus die heb ik gekocht en die heb ik nou ook, dus die ga ik proberen. Die zijn dan ook gelijk nieuw voor mij en dan kan ik gelijk vertellen wat ik ervan vindt. Maar een heleboel had ik al, want wij komen allemaal best wel overeen. Wat ik vaak heel goed vind, vinden jullie ook goed. Dus dat scheelde mij weer heel veel geld. Dus ik ga er vandaag weer iets leuks van maken. Volg mij ook vooral op Instagram, want dit soort video's, de vraag stel ik altijd op mijn Instagram, in mijn Instagram verhaal. Dus volg me ook daar als je dat nog niet hebt gedaan. Daar plaats ik ook elke dag. Dus dat is ook weer lekker veel extra content. En vergeet niet alvast te liken en te abonneren. En dan gaan we gewoon snel beginnen met de video. Oké. Ik ga eerst beginnen met de ogen. Een oogschaduwpaletje die werd genoemd is de ABH Modern Renaissance Palette. Dit is echt een heel oldschool paletje die echt al een aantal jaar bestaat. Maar dit was echt een favoriet paletje van heel veel mensen. Ook voor mij. Ik vind het echt een top paletje. En ik snap dat hij het meest opnieuw is gekocht omdat hij echt al jaren bestaat. Dus als je hem echt elke dag of in ieder geval heel vaak gebruikt vanaf dat hij er is, dan is hij nou onderhand al wel op, ja. Die van mij ziet er nog op zich goed uit. Je kunt alleen hier zien, die twee kleuren zijn vaak gebruikt en die kleur hier ook. Maar op zich, hij ziet er nog oké uit, ondanks dat ik hem ook al echt een hele lange tijd heb. Dit is echt een top paletje. Dus ik ga even hiermee een lookje maken, dus we gaan weer inzoomen op de ogen. Ik ga beginnen met primer met mijn Colourpop concealer in de kleur Light 16. Ik ga beginnen met de matte kleur hier, die heet Venetian Red. En die kleur ga ik zo aandrukken hier in mijn arcadeboog. En ik breng het best wel hoog aan, want ik ga vandaag voor een volledige cut crease. We maken vandaag weer een beetje een aparte, heftige look. Dan pak ik de oranje matte kleur hier, die heet Real Girl of zoiets. Ik weet niet echt hoe je dat uitspreekt. En die kleur breng ik er zo op aan, op de rand. En dan ga ik alles uitblenden met de lichtbruine nude kleur hier, die heet Burnt Orange. En dan gewoon zo heel rustig blenden bij de randen. Dan pak ik weer de kleur Venetian Red. En die ga ik dan nog weer zo extra hieronder blenden om het weer een beetje die kleur te maken. Want het is nou allemaal een beetje oranje geworden en een beetje vervaagd. Dus zo breng ik weer een beetje die kleur terug. En dan pak ik de nog lichtere matte kleur. Die heet Raw Sienna. En met die kleur ga ik ook nog een heel klein beetje blenden bij de randen. Om het gewoon nog meer smoky te maken. Dan pak ik weer die Colourpop concealer. En dan ga ik een gehele cut crease maken. Voor de cut crease gebruik ik mijn NYX kwast nummer 14. Nou mensen, het gebeurt niet heel vaak. Alleen de cut creases gingen vandaag gewoon in één keer goed. Gewoon ploep ploep, helemaal perfect. Dat is echt zeldzaam. Dan pak ik hier de licht matte kleur Tempera. En die breng ik aan over mijn hele ooglid waar ik die hele cut crease concealer heb gedaan. Dan pak ik deze losse glitters van BH Cosmetics. Deze zijn heel mooi goud. Dit is van de Glitter Collection en dit is de kleur Gold Rush. En die ga ik aanbrengen als een lijntje zo over de hele cut crease lijn. Om die mooi goud en glitterig te maken. En ik breng het aan met mijn BH Cosmetics Base Lime. Oké, nou dat is dan helemaal gedaan. Een leuke gouden glitterlijn. En dan pak ik de licht roze glanzende kleur hier. Die heet Vermeer. Vermeer of zoiets. En die kleur breng ik dan zo hier aan bij de wenkbrauw. Dan normaal, wanneer ik zo'n cut crease maak, maak ik ook een winged lijn. Maar dat ga ik vandaag niet doen. Vandaag is de look echt super apart. Ik pak weer die kleur Venetian Red. En die ga ik zo als een soort van smoky lijn aanbrengen op mijn wimperrand.
Oké, dan mascara. Een mascara die echt super vaak werd genoemd en waar ik het ook echt totaal mee eens ben, is de Essence Princess Lash Mascara. En dan ook echt specifiek de groene. Die werd heel vaak gehaald. Ik vind die ook top. Ik heb die ooit gehaald. Hij was op, dus ik had hem niet meer. Dus ik heb hem gewoon weer even opnieuw besteld. Deze mascara is inderdaad echt top. Ik ben het echt met jullie allemaal gewoon echt eens. De neppe wimpers die ik vandaag opdoe zijn van de Pri in de stijl 747. Dus die ga ik even opdoen en dan kom ik zo bij jullie weer terug. En dan gaan we beginnen aan het gezicht. Oké, ik ga beginnen aan het gezicht. Ik ga mijn gezicht primen. Een primer die werd genoemd is de Elf Body Primer. Deze heb ik net nieuw. Ik had die ook in een video geprobeerd. En ik vind hem fijn. Hij is heel fijn voor hier zo, voor beide poriën. Ik heb hem na die video niet meer gebruikt. Dus ik ben weer enthousiast om hem te gebruiken. Foundation. Eentje die werd genoemd is de True Match. Deze vind ik ook echt heel erg fijn. Zij zei dat ze hem echt al opnieuw had gekocht. Ik heb de kleur 4D/4W. En deze is inderdaad echt top. Dan ga ik verder met concealer. Concealer werd echt by far het vaakst genoemd. Dat is ook echt omdat concealer gewoon echt het vaakst en het snelst opgaat. De concealer die het vaakst werd genoemd is de Catrice Liquid Concealer. Deze vind ik ook echt geweldig. Hij is goedkoop en echt letterlijk geweldig. Amazing. Ik heb hier de kleur Honey. Twee andere concealers die heel vaak werden genoemd is de Revolution Conceal and Define. Die vind ik ook echt top. En de Maybelline Age Rewind. Die werd ook vaak genoemd. Ik persoonlijk vind die niet zo fijn. Ik ben echt de enige die die niet fijn vindt. Dus ik ga even de Catrice Concealer aanbrengen. Oké, dan losse poeder. Deze is nieuw voor mij. Ik ben echt super benieuwd, want ik heb al heel vaak gehoord dat heel veel mensen hem fijn vinden. En dat is de Cody Airspun, ja, volgens mij heet het zo. Losse poeder. Deze heb ik besteld bij Bougie Shop. Is ook niet echt heel duur. Hij is echt super groot. Hier zit echt veel in volgens mij. 65 gram. Je had gewoon de normale, maar ik ben gegaan voor de extra coverage. Dus wat extra dekking. En ik ben echt heel benieuwd hierna. Want ik hoor echt al jaren hoe geweldig die is. Dus ik ben heel benieuwd. Je krijgt ook dit erbij. Hij ruikt echt super lekker. Dit ding gebruik ik niet. Hij ruikt letterlijk naar parfum. Zo lekker is het gewoon. Oké, nou dan doe ik gewoon een beetje zo in de dop. De kleur ziet er perfect uit. Zo'n lichte vanillekleur. Daar hou ik altijd van. Oké, de geur kan een beetje veel zijn voor de mensen die daar niet van houden. Die gaan het echt te veel vinden. Ik vind het oké, mij maakt dat nooit echt uit. Ik hou wel van een lekker geurtje. Hij bracht top aan, hij maakt ook alles mooi mat. Hij geeft ook inderdaad veel dekking, I love it. Hij lijkt echt op mijn Huda Beauty poeder. Mijn Huda Beauty is echt mijn favoriet. Die doet alles, die maakt smooth, die dekt mooi. Hij is wel heel duur, dus ik was al een tijd op zoek naar een dupe. En ik denk dat dit het echt is, jongens. Hij brengt echt even fijn aan als mijn Huda Beauty. I like it. Ik ben echt een beetje impressed. Hij maakt mooi mat. Hij dekt ook echt. Daar hou ik van. Ik hou ervan als een poeder ook echt dekt. I love it. Ik ga even een foto maken met flits. Want dan kunnen we zien of hij flashback geeft. Nee mensen, er is niet echt flashback. De foto is een beetje wit, blauwachtig. Maar dat komt door de belichting hier. Dus dat is ook top. Oh, ik vind het echt mooi. En er zit echt veel in. In mijn Huda Beauty zit, even kijken, 20 gram maar. En die gaat ook altijd echt super snel op. Dan ga ik verder met een contourpoeder. Ik gebruik altijd mijn NYX contourpalet. Iemand zei het Revolution contourpaletje. Ik had al ooit een contourpalet van hun, jaren terug. Die is helemaal opgegaan. Dus die vond ik ook heel fijn. Alleen die is niet meer te koop. Dus ik heb nou een andere gekocht, de Ultra Contour Palette. En die lijkt op dat paletje die ik toen had. Ik vind het NYX Contour Paletje echt top. Die is 20 euro, maar ik gebruik maar één kleur ervan. En ik vind dan 20 euro toch wel duur als ik maar één kleur gebruik. Dus ik kan net zo goed een paletje van 10 euro hebben. Maar ik moet dan wel echt precies die kleur hebben. Dit zijn de kleuren die hierin zitten. Je hebt ook hier twee glanzende kleuren. En de kleur hier glanst ook. En de rest is gewoon allemaal mat. Ik ga voor de kleur hier. En die ga ik gebruiken om mijn neus en mijn wangen te contouren. Ik hoop dat die fijn gaat zijn. Want dan pleur ik mijn NYX paletje gewoon weg. Want die is echt al helemaal op.
Oeh, mensen, I love it. Deze kleur is perfect. Ik had ook een contourpaletje geprobeerd van de Douglas collectie. Alleen ook die contourkleuren waren niet perfect. Niet precies de soort bruinige kleur die ik zoek. Dit paletje wel. De kleur hier is dus echt perfect voor mij. En de kleur daarnaast is ideaal voor als je een lichtere huid hebt. Oh, I love it. En je hebt ook wat glanzende kleuren en wat lichte matte kleuren voor hieronder als je dat zou willen. Oeh, ik ben hier heel blij mee. Voor de mensen die niet weten hoe mijn NYX paletje eruit ziet. Dit is hem dan. De deksel is er af, want die is kapot gegaan. En de kleur die ik altijd gebruik is echt al op. Dus ik moest weer een andere halen. Maar ik ga gewoon geen andere meer halen, want ik vind dit echt top. Dit is ideaal. Dan ook nog een pressed poeder. Een brand die vaak werd genoemd is Essence. Alle Essence pressed poeders, er werden echt gewoon een aantal genoemd. En ik ben het ook daarmee eens. Ik gebruik altijd de Brighten Up poeder voor hieronder. En deze is echt geweldig. Dus deze ga ik dan ook weer aanbrengen. En dan ook weer Fixie Spray. En mijn favoriete is MAC Fix Plus. En die werd ook genoemd. Echt heel veel mensen hebben echt MAC Fix Plus gehaald gewoon door mij. Omdat ik al zo vaak in mijn video's vertel hoe geweldig die is. Dus deze ga ik even aanbrengen. Dan pak ik weer mijn paletje en ik pak weer die kleur Venature Red. En die breng ik ook aan op mijn onderste wimperrand. En dan ook weer die Essence Mascara voor de onderste wimpers. Dan pak ik ook weer die licht roze glanzende kleur Vermeer. Die ik net ook heb gebruikt voor onder mijn wenkbrauwen. En die kleur breng ik dan ook zo aan hier in de binnenste ooghoek. Dit paletje is echt, ik raad hem zeker aan als je van dit soort kleuren houdt. Hij is super gepigmenteerd. I love it. Ik ben ook weer echt blij dat ik dit paletje weer een keertje kan gebruiken. Een bronzer die werd genoemd en waarvan ik ook weet dat heel veel mensen hem fijn vinden. Want door iedereen heb ik hem ook gehaald destijds. En dat is de Physicians Formula Body Bronzer. Ik heb hem in de kleur Normal. Maar hij is te licht voor mij. Dat heb ik ook al nou in een aantal video's verteld. En je hebt ook de kleuren Deep bijvoorbeeld. Die zou ik willen. Die is meer donker. Alleen die is hier echt nergens te koop. Toevallig vanochtend heeft iemand onder mijn video verteld dat zij die heeft besteld op de Duitse Douglas. Dus ik ben gelijk naar die website gegaan. En daar hebben ze inderdaad de kleur Deep. Hij is ook minder duur. Hier is hij 20 euro en bij hun is hij 15 euro. Maar ik moest wel 5 euro aan verzending betalen. Dus het was alsnog 20 euro. Maar goed, ik heb die dus daar besteld. Dus mocht je hem ook willen, bestel het gewoon vooral daar. Dus ik ben heel enthousiast dat ik hem nou heb gevonden. Dus die meid die dat heeft gezet, echt super bedankt daarvoor. Maar nou ga ik even gewoon die ik al heb aanbrengen. Ook al is die echt veel te licht, maar oké. Dan ga ik verder met blush. Blush is het enige waarin ik afwijk van jullie. Want iemand had gezegd de Benefit California blush. Ik heb hier mijn paletje en die blush zit ook hierin. Ik vind Benefit blushes helemaal niks. Er zit geen pigment in. Ze blenden ook niet fijn. Ze blijven helemaal zo plakken aan je gezicht. Waardoor ze gewoon totaal niet meeblenden. Ik vind de kleur wel heel mooi. Ook die kleur die hij had gezegd is ook echt heel mooi. Maar het is gewoon niet mooi op mijn gezicht. Maar ik ga hem toch even aanbrengen. Oh, ik moet altijd zoveel aanbrengen voor een beetje kleur, jongens. Kijk, ik heb het nou hier al twee keer aangebracht. Ik ben er twee keer ingegaan en twee keer zo aangebracht. En dit is wat je krijgt. Dus ik moet er gewoon echt 100 keer in voordat er echt een beetje kleur van afkomt. Highlighter is het enige wat niet werd genoemd. Of het werd wel genoemd, maar te vaag. Dus niet echt precies welke dan. Dus ik ga er gewoon eentje gebruiken waarvan ik weet dat heel veel mensen hem geweldig vinden. Omdat ik hem toen ook had gekocht. Omdat jullie hem allemaal geweldig vinden. En dat is mijn MAC Soft & Gentle. Dus deze ga ik even aanbrengen. Als lipstick werd er vaak de MAC lipsticks genoemd. Ben ik het ook mee eens. MAC is een van de weinige lipsticks waarvan ik echt een kleur heb gehad die gewoon op is gegaan. Mijn lipsticks gaan ook niet heel snel op. Dus ik ga deze vandaag gebruiken. Ik gebruik de kleur Twig. Die is heel mooi, matcht met de ooglook. En ik gebruik ook de MAC lip potlood in de kleur Soar. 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 Ik weet niet hoe je het uitspreekt. En dan nog een keer wat MAC Fix Plus en dan zijn we klaar. Ik ben
ben weer super blij met de look en alle make-up producten die ik vandaag heb gebruikt. Zoals altijd stellen jullie mij weer niet teleur. Jullie hebben echt fantastische producten genoemd. I like it. De ooglook is een beetje apart. Het is niet je everyday ik ga naar school look. Maar hè, we zitten toch sowieso nou met z'n allen in huis. Want er is corona, dus nou kunnen we gewoon lekker lookjes maken die we niet hoeven te dragen buiten. Dus ja, I like it. Wat me echt het meest heeft verrast is die losse poeder. Oh mijn god. Hij kost letterlijk de helft van de Huda Beauty poeder. En er zit bijna 3 keer zoveel in als mijn Huda Beauty poeder opgaat. Ik heb die nou al 2 keer opnieuw gekocht. Ik denk dat ik hem oprecht niet meer opnieuw hoef te halen. Nou, ik die andere heb. Ik vind hem echt geweldig. Mensen, laat me weten wat je vindt van de look. En wat je vindt van alle make-up producten. En of je jouw antwoord hebt gezien hier in beeld. En ik hoop weer dat iedereen heeft genoten van de video zoals altijd. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats 2 video's in beeld. Je ook met gaan bekijken en mijn gezicht om te abonneren. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg!